But there's problems with inflation in Nigeria, right? Yeah. Okay. Yeah, I think before this 100 naira would maybe cost you like 50 naira. Okay. Before 1 year ago, this will cost you like 100 naira, sorry, 50 naira. So But everything now, in the last year has basically doubled for the local double. people. Exactly. If you're earning like 200,000 naira, because of the inflation, what you are going to buy for 100,000 naira, now you will have to buy it for the whole income that you have. Okay. So you will not have anything to save. All right. So a year ago, maybe people could save money, but now they You can't. cannot save. All Yeah, the you money just goes have to- to go and survive. Hallo allemaal, mijn naam is Dennis. In deze aflevering gaan we het hebben over de USD-coin, oftewel de US Dollar Coin. Dat is een stablecoin waar ik normalerwijze totaal geen interesse in heb. Ik heb Bitcoin, ik heb Ethereum, ik heb een paar altcoins en dat is mijn crypto-wereld. Maar sinds de congressional hearings van vorige week is het landschap wat veranderd. En dat gaat ineens de USD-coin heel erg interessant maken voor ons als Nederlandse beleggers. En in deze aflevering ga ik laten zien wat de USD-coin is, wat je ermee kunt, de voordelen en vooral hoe wij daar goed mee weg kunnen komen als Nederlandse crypto-investeerders. Het wordt een hele interessante aflevering, vooral omdat nu eindelijk het Amerikaanse Congres er voordelen in ziet met hun strijd tegen een groot land die ik niet zal benoemen in deze YouTube-video. Maar het punt is, men is echt op zoek. En die USD-coin, die kan die oplossing bieden. En dat kwam ineens heel mooi zo uit de lucht vallen. Ik ga jullie vooral laten zien, dat is mijn eindconclusie van deze video. De USD-coin is voor een aantal beleggers precies de mooie tussenweg tussen het sparen op een bank, wat je op dit moment eigenlijk alleen maar geld kost, en het speculeren met crypto, waar je dus een koers hebt die omhoog gaat, die omlaag gaat en je weet als starter niet echt waar je aan toe bent. En die USD-coin, die kan daar mooi tussen zitten en dat ga ik jullie allemaal vertellen in deze video. We gaan stap voor stap door de facetten heen. Ook kijken we even naar coin market cap, van hoe groot is die coin. Ik laat ook tussendoor laat ik wat testimony video's zien van die congressional hearing. Dus dat zet wat kracht bij aan deze video. En dan hoop ik dat jullie weer wat te leren hebben vandaag. USDC wordt gedragen door de bedrijven Circle en Coinbase. En 1 USDC vertegenwoordigt 1 US dollar. En dat is echt zo. Tijdens de congressional hearing moest de CEO Jeremy Allaire onder ede zeggen dat dit echt klopte. En dat iedere munt die uitgegeven is, daar staat 1 US dollar tegenover. Can both of you confirm that to be true? Congresswoman Vasquez, thank you for the question. Yes, I can confirm that 100% of the reserves that back USDC are held in cash and Thank you. short duration Thank you. US Treasuries. Mr. Cascarilla? I can confirm that as well. Okay. So are both of you stable coins fully 100% backed by cash reserves and US Treasuries? Yes, that's the case. En dat betekent in cryptoland dat deze munt niet beweegt. Het heeft totaal geen koers. Want meestal worden die andere crypto's tegenover de dollar weggezet. En die zie je ze omhoog gaan, zie je ze naar beneden gaan. Maar de USDC die blijft vrij plat. En dat geeft voordelen natuurlijk. Want dat betekent dat je een referentiemunt hebt waar je andere dingen mee kunt doen. En dat zal ik zo uitleggen. Dus er zijn geen speculatiekoersen op USDC. Het zal maximaal een paar cent afwijken tegenover de US dollar. En dan is het meer van dat een voorraad op is. En dat er nieuwe munten gemint moeten worden. Of er zijn administratieve handelingen gaande. Dus we verwachten een platte lijn. Die coins die staan dus ook echt ergens op een bank. De dollar daarvan. En dat betekent dat dit veiliger is dan je geld op een bank zetten. Want als je je geld op een bank zet, dan staat dat geld er ook niet echt. Ja, als je inlogt zie je een getalletje staan, maar de bank gaat er allemaal dingen mee doen. En dat heet fractional reserve banking. En eigenlijk blijft er van het geld wat je op die spaarrekening hebt gezet nagenoeg niets over. Maar bij USDC is dat echt zo. En dat wordt dus door Circle wordt dat bevestigd dat
iedere munt daar staat. That you're backing up your digital coin with is basically the full faith and trust of the United States government. Right? Would that be correct? That is exactly correct. And I think, in many respects, the assets that back these dollar digital currencies are in many ways far safer than the dollars in a bank account, because dollars in a bank account, as we know, are fractionally reserved and lent out. And so this is Veel exchanges en wallets ondersteunen USDC. Want het was een oplossing in eerste instantie voor exchanges die geen dollartransacties of eurotransacties konden ondersteunen. Want je hebt daar banklicenties voor nodig. En dan kon USDC mooi als tussenweg dienen. Dus daar werden dan de crypto's gekocht en verkocht. Maar men ziet nu, zeker na die congressional hearing, dat er veel meer applicaties zijn. En die gaan we zo eventjes belichten. USDC is gebouwd op de Ethereum blockchain. Het is gewoon een ERC20 token. En daar gaan we zo ook de voordelen uithalen. Ga ik nog allemaal vertellen. Maar dit zijn de basics van USDC. Als we gaan kijken naar CoinMarketCap, dan staat USDC op de 7e plaats. Je ziet heel mooi de prijs van $1. En als je naar de grafiek kijkt aan de rechterkant, dan zie je daar die spikies. Nou, die spikies, daar gaat het om centen. Terwijl al die andere grafieken kunnen het verschillen zijn van honderden dollars. Maar bij USDC is het een plat lijntje en die spikies praat je over enkele centen. Tijdens het maken van deze video bedroeg de market cap van USDC $41 miljard. Dat is al aardig wat en daarom staan ze ook op de 7e plaats. Tether, die staat nog ietsje hoger, maar daar is een hoop geroezemoes over. Dat merkt hij ook op die congressional hearing, omdat het niet zeker is of iedere tether ook echt $1 of iets dergelijks op voorraad heeft liggen. Dat daar echt een vertegenwoordiging is. En het was ook jammer dat Tether niet op die congressional hearing is verschenen, want dan hadden ze ook echt antwoord kunnen geven. Dus USDC die heeft goede punten neergezet om daar te verschijnen en dat ook daadwerkelijk te bevestigen. En nogmaals, US dollar coin, wat wil je nog meer? Vindt het congres alleen maar hartstikke mooi. Als ik wat inzoom op de USD coin op CoinMarketCap, dan zie je heel mooi in de grafiek die paar centjes verschil. En als je de market cap vergelijkt met circulating supply, zie je ook dat dat gelijk is. Dus hier is ook een beetje de bevestiging, iedere dollar vertegenwoordigt een coin daarbuiten. En op deze pagina, je hoeft alleen maar op de munt te klikken, kun je ook de white paper lezen. Je kunt naar de website van Circle en hier vind je allerlei informatie over USDC coin. Nou, laten we naar de kracht van USDC kijken. Er zijn een aantal stablecoins op de markt, die vertegenwoordigen ook US dollar. En er zijn op internet tabelletjes te vinden en dan zie je al die technische aspecten van die coins. En de een die heeft meer features dan de andere. Maar dat is nu niet meer belangrijk. Het is nu politiek geworden. En Jeremy Allaire, die is naar de congressional hearing gegaan. Die heeft die vragen beantwoord. En het leek mij alsof de congresleden daar content mee waren. En dan wordt het politiek, want hij heeft heel mooi verteld dat het een mooie manier is om de USDC over de wereld te verspreiden en dat daar de US dollar sterker van wordt. Gaan we zo ook kijken als we een slide doornemen met de krachten van USDC. Maar het punt dus is, technologie, daar gaat het niet meer om. Het is nu politiek geworden. We're at a really interesting moment in time. We're seeing this infrastructure layer, these blockchains, proliferate globally at incredible speed. It seems likely to us that the ability to access and interact with these blockchain networks will reach billions of users over the next 2 to 3 years. And the question is, in that time frame, will the United States support the dollar and digital dollars in the form of stablecoins, because they're in the market and operational today, to help the United States dollar be the competitive currency of the internet? I think that's the opportunity. I think it's in front of us right now. And it's one of the reasons why we're so focused on this as a national economic, and not just a national economic priority, a national security priority. Because clearly, if this is the new infrastructure, economic infrastructure of the internet, we want
the dollar to play a critical and strategic role. And partnering closely with private companies and using open internet technologies becomes a way for the United States to compete versus states that are seeking to nationalize that infrastructure, operate it themselves in a surveillance-oriented model. Nou, laten we die punten eens doorlopen. Als eerste dus de basics van waarom USDC is uitgevonden. En dat is dus, je hebt een exchange, die heeft geen euro-dollar binding. En je kan dus heel snel naar fiat en crypto converteren. Dus bitcoin, die is gestegen qua koers. Je denkt, ik neem winst. Ik verkoop die bitcoin. Dan heb je ineens een wallet met USD coins. Bitcoin daalt weer. Je denkt, mooi koopmoment. En je koopt het dan van die USD coins. En er is geen euro of dollar transactie aan te pas gekomen. Alles zat in dat gesloten ecosysteem op die exchange. En voor de exchanges die geen banklicentie hebben of niet aan euro-dollar betalingen kunnen voldoen, is dat natuurlijk een perfecte oplossing. Maar dan een stapje verder. Omdat USD een crypto is, kun je het over de hele wereld verplaatsen. Het is weer met zo'n ledger. Het is op de Ethereum blockchain. En dat betekent dus, je kunt iemand betalen aan de andere kant van de wereld en er komt geen bank aan te pas. Dus je hebt geen wachttijden, je hebt 24/7, er zit geen politiek tussen. Echte US dollars, want dat zijn ze, het zijn echte US dollars, die kunnen naar de andere kant toe. En dat betekent als die USD coin populair gaan worden, dat er meer dollars worden gekocht. Want daar komt het op neer. Als je USD koopt, koop je dollars. En dan gaat de koers omhoog. En dat is tussen haakjes goed voor de Verenigde Staten. Want zij willen dat de US dollar de world currency blijft. En met dat grote land waar ze nu tussen haakjes een beetje in conflict zijn. Ja, die willen een wereldmacht worden. Dus de Amerikanen zoeken naar een oplossing. En USDC is één van die oplossingen om hun doel te bereiken. Je hebt dus ook met USDC geen bewaarkosten. Want crypto, daar hoef je niet voor te betalen als dat in een wallet staat. En er zijn ook geen limieten op transacties en die vind ik heel erg belangrijk. Als ik wil, kan ik 1 miljard USDC over de wereld transporteren. Moet ik eens bij een bank proberen. Ik heb filmpjes op YouTube gezien van een miljardair die wilde pinnen. En dan staat er gewoon op het scherm van je hebt je daglimiet bereikt. Terwijl er gewoon 1 miljard op die bankrekening staat. Of als je het wil overmaken in zo'n leuke bankomgeving in een app of website, kan dat ook niet omdat je daar ook een limiet hebt. En met USDC zijn die limieten helemaal weg. Je kan enorme bedragen overmaken en nogmaals, de andere kant die heeft echt US dollar in handen. En dat is erg krachtig. Today, USDC as a payment technology for dollars on the internet enables users to transfer dollars in a fraction of a second with a transaction cost that can be as low as a 20th of a penny and with the throughput of the Visa network. That's a benefit that can be brought to individuals, and I'd like to really emphasize something for the committee, which is one of the most powerful things about this technology is that it is the open internet. Just like anyone can have an email account or a text message or access the internet, this is an open financial system. And when you combine those kinds of access efficiency and that openness, it creates an opportunity for anyone with a mobile device anywhere in the world to seamlessly exchange value with one another. Voor ons als Europeanen hebben we dus geen volatiliteit. We hebben alleen een US dollar euro conversie. Maar op dit moment in deze coronacrisis is het zo dat de dollar alleen maar stijgt. En ook met de USDC die eraan gaat meewerken om die stijging te realiseren, is dat alleen maar goed voor ons. Want dat betekent als de dollar blijft stijgen, dat wij toch zelfs een beetje winst gaan maken op het bewaren van USDC coins. Maar nu komt het mooie punt erbij, omdat die USDC zo gewenst is en dat je daar in cryptoland heel veel dingen mee kan doen, biedt Celsius bijvoorbeeld een enorm spaarrente. Blockchain.com zelfs een nog hogere. En je praat hier over 2-cijferige spaarrentes. En dan gaat het interessant voor ons worden. En dat ga ik in ons volgende deel laten zien. Beste mensen, ik onderbreek even deze aflevering. Vergeet je niet te abonneren op dit kanaal. Geef deze video een like. Dat motiveert mij nog meer
om content voor jullie te maken. Alvast bedankt. Nou, laten we naar de applicaties kijken en dan behaal ik de krachten van de vorige slide er een beetje bij. En dat is als eerste dus snelle en goedkope 24/7 transacties met grote bedragen. Want ook het weekend, dat maakt niet meer uit wat bij een bank een probleem is. Ik kan op ieder moment een enorm bedrag met minimale kosten overzenden. Overal op de wereld, want je zet het gewoon van adres naar adres in een ledger. En that's it. En er komt niemand aan te pas. Geen enkele bank, geen enkel tussenpersoon. Je hebt ook een buffer cash op exchanges. Dus als de exchange dus niet die US dollar of euro transacties ondersteunt, heb je daar buffer cash. En die buffer cash die is ook aardig veilig, want USD coins vertegenwoordigen echt $1. Nou, voor expats biedt dit hele mooie mogelijkheden. Je hebt dus iemand uit Afrika, werkt in de Verenigde Staten. Nummer 1, die kan zijn salaris in USD coin omzetten. Dus hij heeft een soort cash buffer, waardoor hij geen bank nodig heeft in het land waar hij zit. En hij kan het zo overzenden naar familie in Afrika. En eigenlijk gebruik ik verkeerde woorden van overzenden, maar zo moeten we nog een beetje denken. Waar het op neerkomt, hij stuurt het naar een ander adres op de ledger. En een familielid die ledger entry bezit, dus dat adres, kan dan iets doen met die USD coin. Dus zo'n expat kan heel snel cash overzenden. En dat vertelden we ook bij het Bitcoin verhaal. Alleen Bitcoin, ja, die is onderhevig aan koersen. Gaat omhoog, gaat naar beneden en je weet niet wat de koers morgen is. En met USDC coin is dat altijd $1. En dollars zijn nou eenmaal gewenst op de hele wereld. Vooral in Afrika en Zuid-Amerika. Dollar, dollar, dollar. En daardoor heeft dus USDC coin een enorm bereik. Dollars kunnen nu over de hele wereld vloeien. En dat is mooi voor de Verenigde Staten. En automatisch voor ons als wij als investeerders hier goed naar kijken. Nou, een ander puntje zijn geprogrammeerde transacties. Je kunt dus als je dit wil programmeren of een script ervoor schrijven, kan je dus echt zeggen van iemand krijgt zoveel USDC per maand. Of een rente-lening combinatie of een onderpandcombinatie of andere zaken. Het staat op de blockchain, het heeft Ethereum als onderlaag en dan kun je daar geprogrammeerde transacties van maken. En dat is zeker interessant voor financiële instellingen. Nou, wij vermijden er ook de negatieve rente mee. Zeker als je aardig wat centen hebt, kan je dat omzetten naar USDC en je betaalt €0 aan negatieve rente. En daar kan geen enkele bank tegenop. En dan heb je passief inkomen. Hier is het mooie. Die USDC coins kan ik op Celsius zetten, die kan ik op blockchain zetten. En er zijn nog wat andere exchanges. Je kan het ook op Coinbase zetten. Pak je 4%. Maar dan moet je Amerikaan zijn. Dus daar hebben wij niks aan. Maar Celsius biedt 10% rente, zelfs meer. Trouwens op alle stablecoins. En blockchain.com zelfs in de buurt van de 12-13%. En dat zijn enorme bedragen. En bij zeker Celsius is het leuk, want ze betalen dus 10% per jaar. Maar dat wordt wel per week uitgekeerd. Dus 10% gedeeld door 50x weken. En dan komt er steeds cashflow binnen. En zeker als je veel cash hebt, kun je het makkelijk naar USDC transporteren. En dan vang je daar rente op. Hartstikke interessant. Nou, natuurlijk hebben we ook te maken met wat nadelen of items waar we rekening mee moeten houden. En dat gaan we nu even doornemen. Nou, wat zijn risico's van USDC? Als eerste, de transactiekosten zijn afhankelijk van de Ethereum-koers. En normalerwijs als ik met USDC crypto transporteer, dan betaal ik tussen de 3 en de 6 USDC. Dus als ik 1000 USDC wil overzenden naar bijvoorbeeld Celsius toe, dan gaat er tussen de 3 en 6 USD af. Helaas, het is zoals het is. Ethereum is duur met transactiekosten. Maar omdat je 10% rente of meer krijgt, heb je dat er zo uit. Bovendien,
Als je terugtransporteert vanuit Celsius heb je geen transactiekosten, want Celsius betaalt alle transactiekosten. En dat is hartstikke mooi van dit medium. Dus het is maar 1 keer en je laat het er enkele maanden staan en je hebt al lang die transactiekosten eruit. En ja, voor eurolanden de US-dollar kan zakken, maar op dit moment in deze coronacrisis zien we de dollar alleen maar stijgen. En het is dus wel een politiek thema op dit moment. Dat is een risico. Maar op dit moment, als ik de hearings beluister en weer terugkijk, merk ik alleen maar positieve signalen. En dat is hartstikke goed. Nou, laten we nu naar eigenlijk de kritische massa van deze video kijken. USDC coin zie ik als een tussenweg tussen sparen op een bank en met bijvoorbeeld Bitcoin speculeren. USDC verandert niet, heeft geen koersverschillen, geen volatiliteit, alleen US dollar-euro koers. Daar hebben wij tenminste mee te maken. Maar we vangen wel een enorme rente. En als wij deze USDC op een Celsius-account zetten en we vangen die 10% wat dat wekelijks wordt uitgekeerd, heb je eigenlijk een perfect investeringsmiddel. Want je vangt 10%. Nou, dat is op dit moment gelijk aan de inflatie, maar je hoeft je niet zorgen te maken om koersschommelingen. En nogmaals, als de US dollar blijft stijgen, is dat goed voor ons, want dan is daar ook een beetje groei in te merken. En daarom raad ik aan, dit is nogmaals geen financieel advies, maar ik raad toch aan, bouw ook een USDC buffer op. Zet dat op Celsius of blockchain.com of ander medium dat spaarrente uitkeert. En vang zo ook cashflow. En dat is dan veel minder risicovol. En wat helemaal het mooie is, dat is waar ik ook naartoe wil. Het draait op de Ethereum blockchain. En we weten inmiddels dat Ethereum dat coin burn aan het doen is. En het is echt deflationair. Dus er komen steeds minder Ethereums. En er zijn ook signalen dat op een gegeven moment Ethereum Bitcoin kan gaan overnemen qua market cap. En dat is het mooie, hoe meer wij met USDC bezig zijn, dus hoe meer transacties er plaatsvinden, des te beter het is voor Ethereum. De koers zal daardoor stijgen. En dan komt hier het mooie dat ik doe. Ik vang USDC rente en die rente die ik iedere maandag binnenkrijg, zet ik om naar Ethereum. Want ik weet gewoon dat het succes van USDC coin, dat reflecteert op de Ethereum koers. En dan is Ethereum een speculatiemiddel. Zit Bitcoin hier in de vergelijking? Nee, helaas. Die zit hier niet in de vergelijking. En daarom zie ik nu dit als een heel mooi zijspoor. En zeker als het congres daarachter staat, want die willen dat de US dollar populair wordt. Die willen dat dat de world currency blijft. En dan kan het wel eens zijn dat de USDC een hele populaire cryptomunt gaat worden. En nogmaals, het staat al op de 7e plaats van CoinMarketCap. En dan doe je toch iets goed. Dus, dit is mijn verhaal. Rente trekken en dan Ethereum ervan kopen. En ik denk dat dat een perfecte combinatie is om ook je vermogen te kunnen laten groeien. Beste mensen, ter afsluiting van deze video, kijk even in het commentaarveld. Daar vind je promocodes voor Coinbase, Celsius en BlockFi. Als je een nieuw account gaat starten, klik dan op die links, kun je allemaal bonussen verdienen. Vooral Celsius, $50 aan bonus voor het stallen van je crypto bij het openen van het account is geweldig. Check het even en dan wens ik jullie veel wijsheid en gezondheid toe en dan zie ik jullie in de volgende aflevering. Doei doei! Stablecoin and your product, could it address some of the concerns about China's advances in terms of and the threat that China's advances pose to sanctions enforcement and protecting the dollar as the world's reserve currency? I think so, yes. I mean, coming back to this, and I'll try and make this point concisely, the United States and the US dollar is winning the digital currency space race today. Dollar stablecoins are doing trillions of dollars of transactions. The experimental beta of a Chinese yuan, which is government controlled in China, has done $10 billion of transactions. So the United States is winning. This has the potential to grow at a very significant speed around the world and benefit the US dollar.
and benefit American businesses and households. And so I think that's one really, really critical thing to understand. And I think the primacy of this infrastructure and the development of this infrastructure, it is a strategic national security and national economic priority for the United States, and we need to get going on it right now.